Het is die 20 mei, de dag dat. Er nog niet zo lang oneenstik radio maken is toch een DJ. 198 uur. En we van een blauwe loft naar Code Giel gaan. En dat het druk is op de binnenveert in Friesland. We zijn weer vol bespaansen en we gaan naar de sluis. Goeien en welkom bij Bient. Erst komt das fressen en dan die cultuur. Ja, zo zeggen de Duitsers dat en dat klopt helemaal. Juster hienen we toe wat Brusselse regeljouwing budget voor is eten. En joetjuggen wat Europa voor is docht qua cultuur. Grut Vijversburg in Tietjerk wordt met Europees hield een park met internationale uitstraling. Europa is zo gek nog net. Zonder Europa wie dit net mogelijk was. Zal ik je wat rustig zeggen. Dat de beelden van opsporing verzocht altijd zo wazig wienen, ja, dat ziet hem eens net lekker. Dat maar door, tocht Gerrit Bada, directeur van het bedrijf Siers op de Gedik. 2 jaar lang werkte hij onder de camera die het in de Tjuster zelfs de liedste details scherp zien liet. En dat alles zonder dat de camera zelfs ook nog eens te detecteren is. Wij gingen mee op weg naar de eerste grote klant van Siers. Dat is een oerheidsinstantie die het geheim blijven moet. En, hoe ging het? Ik wil nou eerst even niet. Wat in gebeuren? Wat ik gebeurt. Dit is hem. Hier moet het mij gebeuren. Ja, hier gaan we 2 uur werken. Dus ja, we gaan een camera maken die in de nacht schenken. En nou, dan wordt ik bewijzen hoe goed die doet, ten opzichte van oren en hoe die functioneert. Dus er wordt een omgeving die zelf onder controle heeft. En dat is deze Starlight Room is dat worden. Dus die is heel donker. En daar kunnen we zelf het licht in ombrengen. Deze mensen die gezichten die staan hier om, dat is gewoon voor u, zullen we zeggen, om een beetje, dat snapt West en Jost. Maar waar het dus eigenlijk om gaat als bedrijf, is van tot hoeveel, tot welk detail, tot welke streepjes kunnen wij zien. En wij zitten ongeveer in deze regio. Nou, en andere camera's die horen ongeveer hierop. Dat is een stilstaand beeld. En dat is op zich wel interessant. Maar waar het u om gaat is, kunnen we in de nacht beweging zien. Dus je met hele lage lichtniveaus, kun je beweging nog zien. Nou, dat testen we met dit apparaat, kunnen we straks even zien laten. Dit draait room. En dan, nou ja, want er zijn heel soort alternatieve technologieën. En die doen gewoon de sluitertijd omheen. Dus dan kiest misschien met zijn camera wel bij het cement de voegen van een gevel zien. Nou, dat is hartstikke mooi. Maar op het moment dat er een aankomt, ja, dat is juist één grote veeg. Nou, dat wou hij net. Tijd om te testen. We doen het licht uit. En dit zucht dan uw camera. Niet. De cameraman beziekt het nog maar een technisch foefke. Het beeld wordt er net beter op. De striks van Siers krijgt wel beeld duidelijk te zien op deze monitor boeten de testromte. Maar ik wil meer. Dus we zullen binnen een interview doen. Ja, we kunnen in donker een interview doen. In de nere nacht. Mooi, mooi. Ja, nou, dan, maar altijd de eerste keer wijzen. Ik zie het niet. Nee, ik moet er wel in, hè. Hoe uniek is dit, Gerrit? Nou, de combinatie, hè, dus van dag en nacht, dat is uniek. Dat is er gewoon niet in de wereld. Ja, ik heb het net over een maatje. Echt uniek op de vraag. Ja, dat klopt. En nou joert de presentatie onwaar? Ja, nou de kamer die wij maken, die kan echt beroept worden voor high-end, dus voor high-impact infrastructurele objecten. Dus dat kan vliegvelden, ambassades, maar dat kan ik oliepijpleidingen in Boetenland wezen. En daar kan die voor tappast worden. En dus de private ondernemingen die hebben interesse en de overheidsinstellingen hebben interesse. En daar gaan we goed in. Wat vielst? Ja, jongen, nou gaat het. Ja, wist natuurlijk nooit zeker dat hij gaat het wel dwaan, is hij wel zo goed. Dat die twijfel, dat zit gewoon niet meer, die haast altijd.
En dan denk je van, ja, we moeten het beste van dit en het beste van dat en dan moet het goed komen. Maar dat moet ik nog maar goed komen. Nou ja, nou is het Safir. Ja, Safir, dat heeft een heel soort energie. Ja. We zijn de pas en meten. Oké, maar de camera. Hè? Die komt waarin? Nee, de camera zit in die koffer, hè? Ja. Een enorm kapitaal wat je nou wel. Ja, de deur dicht. Hoppakee. Waar gaat de reis naar daar? Hey, Soesterberg. En mooi, waar hebben we hier contact? Mijn meest van de overheid. Ja, mijn meest van de overheid. Ik is net specifieker op ingaan. Nee. Omdat? Dat mag niet. Ja, dat is afsprutsen. Dat is economisch vregen. Dus, Je houdt wel on op wat voor niveau je hem zitten. ja, dat denk ik wel, ja. Dat is ook wel spannend, ja? Wat maakt het spannend? Nou, het is ook wel een beetje jongensboekachtig wel eens, hè? Ja, viel dat zo? Ja, dat vind ik wel, ja. Ik vind het echt wel mooi. Dat klopt. Wil je hem oestjelp maar ombieden? Ja. Maar hij is nou naar kleren, hè? Dus dat is een beetje het probleem. Dus daar ben ik altijd vrij duidelijk in. Hè? Dus hij moet echt kleren wezen. En dat is hier niet al hier. Ja. En dan is het te koop. Dan is het te koop. Ja, dus we kunnen nou net, oorlog tronfelen en dat doe ik net. Hij moet eerst goed. Dat is ook wel een beetje een uitdaging van u om aan te tonen waarom die van u zo goed is. Maar het is eigenlijk wel heel eenvoudig. Wij hebben de allerbeste technologie. Dus wij natuurkundig de allerbeste technologie van nachtzicht. En wij de allerbeste technologie van kleur. En dat hebben we gecombineerd in één camera. Dus vanuit technologisch oogpunt ben je wel de beste. Nou, dan ben er, daar zei het van de natuurmonumenten, die liet ik wel eens een camera, die zet in een vosse hal. Stik donker. En dat is hartstikke donker, maar dan is toch die jonge vossen zien. Nou, dat is hartstikke mooi natuurlijk. Maar die camera die broekt infrarood, een buitenluchtje. En infrarood is net zichtbaar voor de mensen, maar wel voor bijvoorbeeld, het is wel detecteerbaar voor mobiele telefoons. Ja, en die techniek hebben wij net nodig. Dus onze camera is stealth. Dus onze camera is net zichtbaar. Dus wij hebben die camera gewoon ophangen. En dan heb je geen bijlichting nodig, als je verder niks nodig. En dan kun je toch in de nacht en hoe je mensen identificeren. En dat maakt het uniek. Je je voorstellen als die in een grote stad bent, staat altijd wat omgevingslicht. Ja. En dan kunnen wij misschien, dat weten we net heel zeker, dan gaan we nou dus testen. Dan kunnen we misschien nog kleurtje en 24 hoerenduis. Ja. Zo. Ja, dat is wel super stoer. Ja. En dan dat het dan echt heel donker wordt, dan schakelen we om de zwart-wit. En dan zien we alle details. Maar als ik er dan mooi donkere kleren iets doe wat net mooi, dan is het door die camera's ben ik dan te herkennen. Ja, het logo op het shirt of op de hemd, op het bed. Ja, oké. Ja. En kist en mooist dit nou om alle partijen verkeepje, want kan ik voor hele oren doeleinden broekt worden zelfs. Ja, de bad guys kunnen dik broeken. En dat mij net. Dus dit valt onder het wassenaar convenant. Dus de budget, maar er zit defensietechnologie in. Dat kan ik in verkeerde handen rijden. Dus ik had er al voor tekenen dat ik mij net samen verkeepje. Dus ik maak alleen maar om bepaalde landen verkeepje en ik een aantal landen expliciet net. En als ik het mij neem naar het boekland, dan maak ik de tastemming voor vreten. Dus ik moet tastemming gaan naar het boekland te brengen. En ik moet tastemming krijgen om het aan een persoon, aan een individu, aan een bedrijf te verkeepje. En die moet er niet voor tekenen, dat zij net trof verkeepje maken. Dus je zit al hier speciale regels op. Goed, je mag naar binnen. Ja, dat klopt. Cindy. Voor u zat het hierop, hè? Ja, dat klopt. Je mag net maar naar binnen. Nee. Dat is wel heel geheimzinnig. Ja, dat klopt. Succes. Ja, dank u wel. Nou! Ja, weer wat tevreden. Tevreden? Ja. Wat zijn ze? Ja, nee, we zijn hartstikke tevreden. Ik kom hartstikke goed. Maar meneer een nacht opnames maken in de rij en dat kwam helemaal prima. Dus missie geslaagd? De missie is absoluut geslaagd. Ja, volgende hoofdstuk. Wat zie je nou dan? We zullen nou eerst even wat eten. Wat er gebeuren? Wat er gebeurt.
Ja, de camera, dat waar het krekel samen maar nog verder ontwikkelen worden hoe een jel hier, maar de camera dan ook op de merk komen. In de weken van de Europese verkiezingen laten wij zien wat Europa voor us docht. Je hoort een stukje cultuurverbetering van de regio, want Grut Vijversburg in Tietjerk ondergaat op dit stuit een metamorfose. Maar miljoenen on-Europees geld wordt het om te overen tot park mooi internationale allure. Het project is te groot en ook te duur voor de provincie en daarom helpt Europa. Europa libbet bij mij en dat had te krijgen met het feit, geen oorlog, wij hebben vrede op dit stuit. En dat is eigenlijk geweldig. We staan hier nou nog in vrijheid, we kunnen een hele grote dingen doen, we kunnen over de grenzen heen, we kunnen reizen. Handel, transport hadden er voordelen van. Een van de mooiste voorbeelden is hier achter mij en dat is de uitbreiding van Vijversburg. Er wordt volle meer besteed aan natuur en aan cultuur. En dat is eigenlijk dat is een stukje de remmen op de taart, om het zo te zeggen. En wat is dit dan? Dit is Lietse Weiland. Het leidt in de gemeente Ljouwert. En wat je hem verder zorgt, dat een aantal bulten. Piet Oudolf, de architect, hele beroemde architect, neemt dat de Tietjerk Mountains. En Jonkenie Mountains is een heel grote plek voor de jeugd, voor natuureducatie. Dit is het ooievarsnest, 8 hectare en een lietstuk ervan wordt ingevuld door Tobias Reberger, de tuin van mijn oma, de tuin van mijn beppe. Dit is het fjouwe kant, een dwaalster, makken door Peter Veenstra, binnen in Gautum. Hier hebben we het totaal overzicht van het hele plan. Dan ging ik verder naar het paviljoen, hierachter wordt heid van dit paviljoen ontwerp van Junya Ishigami en Marieke Kums. Japaner en een Nederlandse architect. Tegelijk gaan ze het huis renoveren. En de laatste boer, dat is over het kleine weiland waar de baan Watsekin in de tuin van Piet Oudolf. Europa doet net alles. De gemeente, provincie doet wat. Maar de stichting doet ik een hele grote. Wij werven zelfs fondsen. En daar zijn we druk mee bezig. Dat is haast een heel miljoen. En wij hebben een inbreng van een dikke 6 ton. Dat zijn alleen nog al die 15 hectare landbouwgrond, om het even zo te zeggen. En we proberen, en dat is wel wichtig om te weten, dat het geld zo vol mogelijk besteed wordt aan omjouwing. En de ondernemers die we hebben, komen hoofdzakelijk uit deze regio. De ondernemers ik. Dus we hebben het net helemaal in de hand, maar we proberen het wel, zo vol mogelijk. De burger in Friesland, dat zei ze hier in de buurt, die had er dit aan dat dit park, wat al heel regelmatig terug bezocht wordt. Wij hebben zo'n 80 tot 100.000 mensen in het hier. Dat zal er alleen nog maar mooier op worden. Dus het is eigenlijk een soort completering van de Groene Ster. Europa wie trosslag jongens. Als zij net mij dienen hier, dan wie het net Bart. En dat zo'n je verklaring kennen door het feit dat de gemeente eigenlijk te Liets is. Hele grote dorpen had, die alle vregen om geld. De gemeente Ljouwert zitten we maar van een hele spatie in. En de provincie wie dus de ideale onjouwer om deze subsidie van Europa binnen te helpen. En dus het had meerwaarde voor de hele regio. En we loeken mensen aan, ik 4 boeten deze provincie. En de Europese verkiezingen binnen Tonsdie. En wil je nog meer weten hoe die verkiezingen? Zoek dan even op uw site omroepfriesland.nl/verkiezings. In een tijd dat we vooral minder bruggen jaren over de economie en werkelijkens is de binnenveert een positieve uitzondering. Er is groot verlet van personeel in deze sector die het voor 34% het Nederlandse vrachtvervoer verzwaart. En dat onderdeel dat groeit, want transport over water is goedkoper en ook duurzamer. Arjen Mintjes, directeur van de Maritieme Academie, welkom. Ja, u zoekt mij in een verhaal die ik eigenlijk alleen nog maar ken van de paar keren dat ik voor de Bregers in te wacht zie. En dan denk ik, verdikken we, want dat dingen nou weer voorbij. Maar het is een gigantisch, want 50% van de mensen, personeel dat in de binnenfit zit, komt uit het noorden. Dat wist ik helemaal net. Ja.
Ja, maar ik denk dat de meeste mensen dat net weten. Ze zullen skippen varen, maar ze weten eigenlijk helemaal net wat er maar vervierd wordt, hoeveel mensen erin werken, hoe groot Nederland eigenlijk is in Europa. En het is weer 50% van alle mensen die het in de binnenvaart werken. En dat, ik denk dat dat er zo'n 30.000 binnen in Nederland, die komen uit de noordelijke provincies. En hoeveel Friesen binnen dat dan? Ja, dat weet ik net precies natuurlijk. Maar nou ja, ik ben al 15 jaar directeur van die binnenvaartskwallen en zeevaartskwallen. En dat zijn er honderden en binnen duizenden die het in Friesland winnen. Dat weet ik zeker. Want ik weet, ja, de scootieskippers van Jettiers. Ja. Dat wien de man die terug het wetter hier in Friesland komt. Maar hoe kan het dat dat nog altijd zo is dan in Friesland? Ja, nou ja, daar vernuiver ik mezelf ook wel door. Maar ik denk dat de mentaliteit van de mensen in het noorden nog zo is dat ze willen dat werk doen. Ze zijn er ook heel goed in. Rederijen uit het westen die bellen us om personeel. Waarom? Nou ja, ze hebben een goede attitude, ze werken. En ze willen het ook. Ze willen ook wel van huisvurt. Daar hebben ze geen moeite mee. Ja, ik denk dat het te krijgen heeft met de noordelijke nuchterheid. Ja, zo zeggen we even bij Harmen Brouwer. Dat is nog weer typisch zo'n exponent van een scootsie-familie die dan 4 keer in die binnenvaartskip rijden. Daar mochten we op het skip filmen. Eerst even een paar zaken. Want als we het dan hebben hoe sneldieken en transport hoe sneldieken, dat weet elke niet dat wel. Maar de sneldieken op het wetter, die heb ik net zo helder voor de geest. Daarom hebben we even een kaartje. Ja. Dan kunnen we even de China, maar even erop praten. Als je dit binnen het wetter wegen in Friesland, het bekende Prinses Margrietkanaal, Van Starkenborgkanaal, Lemmergrange. Dan just daar de ARA-route. En dan komt het hier op de Rijn, de kanalen in Duitsland. En dan is het Vierdevoort. En dan komt het op de Donau. Sinds 12 hebben we verbinding tussen de Rijn en de Donau. Dus de kerst van Rotterdam daar constant zijn bij een binnenvaartskip. En dat doen we ook in Nederland. Ja. Maar je ging dus die Frieske skipperswet we doorheen en ik onverwant personeel. Die gaan dus vooral hoe die stikken in Nederland of gaan die echt naar Europa? Hoe je mag je zou voorstellen dat 80% van het verkeer op het wetter dat speelt hem op de Rijn of op het ARA-gebied. Amsterdam, Rotterdam, Antwerpen. En ja, wat wij hier in Friesland zeggen, dat binnen de grootste skip meer dan 110 meters. Er komt af en toe een koppelverband in Haas binnen, 186. Maar op de Rijn binnen dat hele normale skippen. De gemiddelde skip is 110 meter lang en de 134 meters binnen heel normaal. En 80% van de mensen die het dus werken in die binnenvaart, die vaart ik op een Rijn en die zus dus net. Dus het aantal mensen in Friesland wat werkt op het wetter is volle groter als de mensen die varen maar een binnenvaartskip in Friesland. Ja. Ze vervieren een heel soort spul. Ja. Droegelading, dat is dan, neem eens op dat besteden zijn. Sojabonen, sojapellets, alles wat het betekent is containers. Maar die containers, want dat is wel interessant. Ik lees dat het grootste binnenvaartskip 660 vrachtauto's hebben. Waarom is een skip dwarsemer en ook voordeliger als Big Leagues transport op het dik? Hoe kan dat? Nou ja, als het per ton kilometer just, dan is een binnenvaartskip, maar in je motor kan je dan 660 containers vervieren. In steden dat er 660 vrachtwagen op het dik binnen. Dat is wel volle rappen van hier naar Maastricht. Ja, maar goed, rap, dat is net altijd nodig. Ik bedoel, eigenlijk een binnenvaartskip kan verrekte rap. Het gaat om just in time. Dus het gaat erom dat je op tijd dat levert. Dus als je het goed plant, dan krijg je alles maar een binnenvaartskip. Zelfs Blommen van Flora Holland worden maar een skip vervierd. En Blommen, nou ja, dat wist wel. Dat zijn nou echt goederen die mast echt snel vervieren. Maar dat kan. Het groeit, hè? Ja. Want hoe groot is die groeiwest de laatste tijd? Nou ja, in Nederland bijvoorbeeld wordt al meer dan 50% van alle transport over water dienen. Daar hebben we een uitzondering in Europa. Maar de Europese Unie beschikt het ook om het binnenvaartvervoer te stimuleren. En vooral bijvoorbeeld in Duitsland en in de Donaulanden beschikt je ze dat naar 10% te brengen. En dat is verrekte volle. Ja. En dat smiet dus vervolgens ook een heel soort werkgelegenheid op. Wat mensen net weten. Nee. Hè, want die zit al hier, maar de bouw, daar moet meer yield in. Hier is een heel soort werk. En daarom geven we nog even een uitstapje uit in Harmen Brouwer. Want dat is een fantastisch verhaal. Het is eigen skip. Hoe oud is die wezen? Ik denk dat Harmen nou is van 2000. Dus ik denk dat er nou ongeveer 30 jaar. Ja. En we mochten even mooi varen op een duistere routine. Ja, zo'n uur begin ik. En dan las ik vaak. Nou laden we toevallig, maar normaal liter. Dan las ik altijd mja's. Dan ging ik middags vaak weer naar huis. En dan laat ik hier bespaansen. En dan jongens weer naar het plek van bestemming. Of als ik me nog dan denk ik elders even lezen. En dan ging ik mja's betiert wat jij hebt. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. We zijn weer vol bij Spaansen en we gaan naar de sluis. Oké hoor, goeie reis. Ja, dankjewel. Goeiedag. Tot morgen. Ja, het is een way of life, denk ik.
Als je naar buiten, het is prachtig waar en ik kom gewoon tot rust van mij. Als ik vaar. Ja, ik ga meestal om je heen voor de rest, net in de file staan ja, is betierd. Ik start me aan het motor en nou we varen, of we lassen, of we laden. Het is maar kijken wat je dan doen moet natuurlijk. Elke dag is weer anders, dus dat vind ik het mooie ontvaren. Dat is voor mij het varen, ja. Ik vaar Zonnegrind, van Oud-Spaansen, Friesland in, naar Schulenburg en Drachten hoofdzakelijk. En wij gaan ook wel naar de eilanden. 4 reizen in de week, elke dag een reis is maar. Dat is wat ik doe. Ik rijd heen werken wel wat van, maar ja goed, het is wel breed wat je er mooi verzint. Dus dat is hartstikke mooi. Harmen Brouwer, ja, dat is een oude leerling voor jou, hè? Ja, ik heb hem zelf nog in de klas gehad. Ja. Dat wie een plezierige leerling. Hoe vind je dat hij dan op zo'n groot skip Nou ja, gevaren is? er zijn er inmiddels in die 15 jaar er honderden die een eigen skip hebben, die als kapitein varen, die als skipper varen, terug Europa. Ik heb er contact mee. Ik vind het geweldig en Harmen, dat Ja, maar wat voor signaal is dit voor die jongens die het nou tussen zitten en famkes die denken, ja, ik wil eigenlijk wel ontwerken en ik wil echt een baan hebben? Nou ja, als je, wij maken geen baangarantie jouwen, maar ik heb nog nooit één leerling zonder baan fut gaan litten. Dus ja, dat jouwt wel om wat voor verletter is. En de opleiding, die krijgt ook een nieuwe dynamiek, heb ik begrepen. Want je ook heel wat bekend maakt, wat eigenlijk nog net bekend is. Dus een primeur. Ja. Wat komt er? Nou ja, wij zullen bezieken om in Haas een full mission binnenvaartsimulator te bouwen. En dat zou de eerste wijze die onder eisen voldoet van de Europese Unie in Nederland. En we moeten denken, want we hebben ook een beeld van Kentucky. Ja. Hij is zelf West, dit is hem. Daar kun je misschien even wat vertellen. Ja, nou ja, was het hier juist, dat is midden in de Verenigde Staten. Een binnenvaartsimulator bouwt voor de duwvaart op de grote Amerikaanse rivieren. En juist dus geen verschil meer tussen de bregen van een schip en als het op een simulator vaart. Dus er hoeft eigenlijk net meer echt te varen om het vaarbewijs te krijgen. Nou, dat zou ik net zeggen, want je mag altijd praktiekervaring hebben. Maar de simulator kan er wel mee helpen om ervoor te zorgen dat in elk geval de vaartijd die nodig is verkwarten wordt. En het is een volle modernere manier om op te leren. Dus de loekstek jongere mensen, die willen daar toch treden. En die willen graag naar een opleiding, maar moderne. We hebben hele moderne opleidingsschippen, de modernste van Europa. En dit middel, dat zullen wij als een uitbreiding, dat we een hele protte brikje kennen. Ja, het is een flinke investering. Wat kost het? Nou ja, het apparaat zelf dat zal om en bij de €800.000 kosten. En maar het gebouw erbij 1,2 miljoen. Dus, en dat komt in Haas? Wij willen dat absoluut in Haas. We zijn ook met de provincie, de gemeente, met rederijen. Nou ja, mijn Europese collega's uit Roemenië ben we om 12 van die dingen te bestellen. Dat is altijd goedkoper als hier. En wij willen ook in Haas een soort binnenvaartcentrum hebben, een kenniscentrum voor de binnenvaart. Want daar hebben we verlet van. We hebben verlet in Haas van heegopleide mensen die bij ons werken. En daarom vinden we het ook heel wichtig om het daar te doen. Ja. Ook voor de nascholing van de mensen uit de binnenvaart. Ja. Wat zou dat budget voor de werkcollega niet investeren? Nou ja, we hebben nou 84 mensen aan het werken in Haas, alleen nog in Haas. En ik denk dat wij daar uitbreiden maar 4 heegopleide instructeurs. Als het allemaal trok gaat en wij kunnen werken. En plus al die mensen die in de tak komen vanzelf. Nou ja, goed, dat binnen net al in de reguliere leerlingen, jongeren, maar dat binnen ook volwassenen voor nascholing, rederijen die bij u komen en zeggen van, kerst mijn skipper voor de Donau of voor de Rijn, voor een moeilijk gebied onderwijzen. Ja, daar is het prachtig voor. De kerst er ook een nieuwe bregen inbouwen, die kerst beziekje, maar de provincie Friesland ben wat praten. Nou ja, er zijn talloze mogelijkheden. Er zitten vol met ideeën. Bedankt dat je het even vertellen, Woen, hoe het zit in die binnenvaartsector, vaartsector. Ja, dat kunnen we toch, ja, dan hoef ik toch wat een ooridee had ik voor die bregers in te wachten. Dat is misschien wel aardig. Nou ja, binnenvaart is de toekomst. Ja, oké. Arie Minkjes, tegendank. Ja, dit wie het voor Joen. Sjogge, de reportages en peteren waarom. Dat kan dan via Facebook of via internet. En volg eens even op Twitter voor meer informatie. Nog leuk Joen verder.